Dag kijkers, we staan vandaag bij de molen van Sintepier, Nieuwvliet, met Thijs Groosman, de jongste molenaar van Nederland. Thijs, je bent 20 jaar. Hoe ben je op het idee gekomen om molenaar te worden? Nou, dat is eigenlijk van de een op de andere dag gekomen. Een postbode bij ons op het dorp, die is molenaar op Hoek. En dat wist mijn moeder en die heeft gevraagd aan hem of ik een dagje mocht meedraaien. En toen ben ik eigenlijk gebleven. Dat is je moeder? Nee, mijn moeder is niet de molenaar, maar die kende vanwege de post dat op het dorp rondbracht, kenden ze elkaar natuurlijk. Dus zodoende wisten ze dat. Zo ben je erin gerold, maar Ja. je hebt een lange opleiding gehad. Ik draaide mee vanaf mijn 13e, maar de officiële opleiding ben ik begonnen op mijn 16e jaar. Dus ja, reken maar uit. Maar je mocht pas op je 18e examen doen. Ja, dat klopt inderdaad. En dan door corona is het ook nog een paar keer uitgesteld. Dus al bij al heeft het iets langer geduurd dan dat eigenlijk nodig was. Maar ja, het is daarom wel minimaal 2 jaar. En hoe lang ben je nu molenaar? Officieel ben ik vorig jaar geslaagd, 8 juni. En dan heb ik examen gedaan op de molen in Kouwenkerke. En sindsdien mag ik dus zelfstandig draaien. Wil je nog iets over de molen zeggen voor we naar binnen gaan? Ik denk dat de molen eigenlijk voor zich spreekt. Alles wat je over je ziet is eigenlijk al te veel om over te vertellen. Dus geef je ogen de kost en als je vragen hebt, dan hoor ik het wel. Thijs, vertel eens wat over de geschiedenis van deze molen. Deze molen is gesticht in 1850. Die is gebouwd uit onderdelen van zijn voorganger. Die stond aan de Kapellenweg, een eindje verderop. En die is dichter bij het dorp geplaatst. Het was natuurlijk hier waar de mensen woonden. Dus dat was interessanter om hier een nieuwe molen te bouwen. Dus zodoende is hier zo aan de molenweg deze molen gesticht. Waar komt de meel naar beneden? Dat gebeurt hier zo in de meelbak. Dan wordt het gemalen meel wat tussen de stenen vandaan komt, wordt door middel van het jagertje wat aan de steen vastzit, wordt dat naar een gat in de meelring gebracht. En dan valt het dus door de meelpijp naar beneden, zo de zak in. Hier zijn we op de steenzolder. Hier wordt het meel dus echt gemalen. De molenstenen liggen hier, dus vandaar ook de steenzolder. En hier wordt dus het graan naar boven gebracht en tussen de stenen gebracht, waardoor het dus vermalen wordt op windkracht. Waarna het dus naar beneden valt op de maalzolder en zo de zak in komt. Hier staan we op de luizolder. Dit is de zolder die zijn naam dankt aan het luiwerk. Het is niet omdat we te lui zijn om zelf de zakken mee naar boven te houden. Maar een touwenwerk, bijvoorbeeld klokkenluiden, wordt ook met touwen gedaan. Dat noemen we dus een luiwerk. Dat werk wordt gebruikt om de zakken dus naar boven te halen op windkracht. En op deze zolder kunnen we ook de stenen in zijn werk zetten. Door middel van de steenspeel in het spoorwiel te drijven. En wordt die aangedreven op de windkracht. We zijn hier in de kap van de molen. En hier zit eigenlijk het aandrijfwerk van de molen. Dus het bovenwiel, de bonkelaar, om zo de draaiende beweging om te zetten, zodat ook de stenen aangedreven konden worden op windkracht. Dus hier gebeurt eigenlijk, dit is eigenlijk het hart van de molen. Rond het bovenwiel zit een grote band en dat noemen we de vang. En die band die zit bevestigd aan de vangballen. Die zien we hier. En als ik die buiten bedien, dus naar boven trek, ontstaat er dus ruimte tussen het bovenwiel en de vang. Waardoor dus de molen vrij spel krijgt en gaat draaien. Thijs, wanneer kunnen het publiek
de molen bezichtigen en bezoeken? Nou, we zijn iedere woensdagmiddag en iedere zaterdagmiddag van 1 tot 5 zijn we geopend. Dankjewel voor al je uitleg en de bezichtiging. Ik hoop dat de kijkers hebben genoten. We hebben veel geleerd en de volgende Op Stap Met gaan we met iemand anders. Dat was Op Stap Met.